Hey man, alles goed? Ja. Ja? Leuke stage? Ja. Jij ook? Hè? Ja. Ja. Is goed. Absoluut. Maar 46 minuten filmen. Oh. Dat is 1 Prison Break aflevering. Wat zei je? De camera heeft het wel op geluid. Wat zei je? Niks. Denk ik. Maar ik echt met mijn neus of zo in te zoomen. Simon komt ook altijd om deze tijd online. Hoe raad je het, jongen? Jezus. Echt serieus. Hé, laat die...